Hallo, goedenavond. Hoort iedereen mij? Ja, ik denk dat het werkt. Hallo, ik ben dus Louise, 26 jaar en de eigenares van Tilia. Tilia is een duurzame bloemenwinkel, zoals Max al zei. Wat wil het duurzame zeggen binnen Tilia? Dat komt eigenlijk neer op vier dingen waar ik bewust voor kies. Dus het eerste is dat ik enkel werk met lokale telers. En in het bloemenseizoen kun je dat redelijk heel lokaal nemen, want 80% van mijn bloemen worden in Leuven geteeld door biologische telers. En de rest wordt dan aangevuld door telers uit Vlaams-Brabant. Buiten het bloemenseizoen is het natuurlijk ietsje moeilijker om aan verse bloemen te geraken. Dan werk ik met Belgische telers en Nederlandse telers die wel een speciaal ecolabel hebben om aan te tonen dat ze wel deftig werk doen zonder pesticiden en al die een bol. Het tweede is dan over droogbloemen. De grootste trend dat er nu is, zogezegd duurzaam, helemaal niet waar. De droogbloemen die je koopt in de winkel. Ik ga even mijn laboranteel onderdrukken en geen chemische brol en namen beginnen zeggen. Maar droogbloemen gaan eigenlijk een heel proces door met schadelijke stoffen voordat ze in de winkel belanden. Daardoor hebben die ook die felle, mooie kleur, zien ze er perfect uit. Ja, maar dat is dus niet perfect voor de natuur. Dus bij Tilia gebruik ik enkel bloemen die ik zelf gedroogd heb of mijn telers gedroogd heb, zodat ik zeker ben dat ze bleekvrij zijn en kleurvrij. Een derde is dan ook nog, ik werk zonder oasis. Ik weet niet of dat iedereen dat kent. Dat is zo die groene blok dat je in bloemstukken ziet. Dat is ook heel slecht voor de natuur. Als dat in de natuur terechtkomt, is allemaal microplastics. En is bovendien ook slecht voor de persoon die het gebruikt, want het zit vol carcinogene stoffen. Dus bij Tilia komt geen oasis binnen. Ik ga op zoek naar alternatieven voor oasis, die hetzelfde effect hebben, maar dan biologisch afbreekbaar zijn of kunnen hergebruikt worden. En het vierde is dan, zoals mijn logo het zegt, mijn bakfietsje, waar ik in en rond Leuven alle leveringen mee doe. En dat is dus eigenlijk waar ik tot op dit punt met Tilia ben geraakt. Ik ben gestart met deze concept in mei. En ja, ben nu op mijn eentje toch al ergens geraakt, vind ik persoonlijk. Tilia is wel mijn babytje. Ik steek er heel veel tijd in. Het is mijn passie. Ik ben er ook van overtuigd dat bloemschikken die richting moet uitgaan. Maar waar wil ik nog naartoe natuurlijk, dat is de vraag. Ik ben momenteel mij aan het bijscholen in urban farming, omdat ik daar ook wel iets van de toekomst vind. En de grote droom is natuurlijk om mijn eigen urban farm hier in Leuven te hebben. Met mijn bloemen, met mijn bloemenwinkel, met workshops, om echt mensen een plek te geven om te leren... om mensen een plek te geven om te leren duurzaam bloemschikken en de milieuvervuilende aspecten van bloementeelt te ontdekken. Vooral niet ontdekken, maar je weet wat ik bedoel. Voilà. Merci allemaal.